niet het normale, niet het doorsnee gekte. Even buiten de lijntjes. Ja. Het strand van Nes. Gewoon wij om in de zinnen te lezen en te zwemmen. Maar no innaam troch de 17e editie van Madness Festival. Het evenement van surfers, skaters en muziek. Je kan overdag van alles doen. Van yoga tot dansen, tot je eigen kleding maken. Tot dus allemaal surf- en skate-gerelateerde sporten. En 's avonds feest vieren met allemaal bands en DJ's en nog veel meer. Eerste editie 500 man. En nu zitten we jaren later met 5000 mensen hier. We zijn in de basis misschien gewoon hetzelfde geweest met surf, skate en muziek. Maar eigenlijk in al die jaren hebben we altijd geprobeerd te blijven vernieuwen en nieuwe gekkigheid toe te voegen. Dus juist ook al werken dingen goed, bijvoorbeeld workshops of wat dan ook, kunnen ze ook beter uitgooien en wat nieuws doen. Dus vandaag hebben we allerlei dansworkshops die we nog nooit hebben gehad. En mensen staan meteen helemaal gek te gaan. En een van die doensworkshops wordt belibben in de Rave Tippie. Aesthetic Dance. Dat is eigenlijk vrij bewegen. Dus we zijn heel erg geprogrammeerd om overal over na te denken. Alles moet er op een bepaalde manier uitzien. Maar aesthetic dance gaat heel erg over gewoon durven te voelen, durven te zijn. En het maakt eigenlijk helemaal niet uit hoe het eruit ziet. Het is bevrijdend eigenlijk, denk ik. Voor mij het beste woord. En plezierig. En ook wel ontmoeten, maar ook vrijlaten tegelijkertijd. Ja, je moet eigenlijk gewoon alles loslaten. En ik probeer gewoon een beetje wild te doen. En een beetje het kind in mezelf aan te spreken. Het is wel aardig gelukt. Ik ben helemaal bezweet. En ik heb heel veel glimlachjes uitgewisseld met mensen. Mijn spieren zijn los. En ik ben er klaar voor, denk ik. Ik ben open en helemaal ready. Klaar voor madness? Ik hoop het, ja.